kijk je buiten zit, je leven dan ook groen. Je krijgt net één kans om het dan ook groen te maken. Je biedt er gaan zagen dromen terwijl je dan ook kan. Als je dan ook een kans krijgt, gaan zagen dan ook blij die dromen. Je buiten zit dan de wereld dan ook groen. Als dan ook groen, ja, mensen maken dan om elkaar dood. Als je dan ook een kans krijgt, moet dromen dan ook te gaan zagen, vader je kans. Als je dan ook wel een rapper voor hem, vader je kans. Als je dan ook wel een lawyer voor hem, vader je kans. Je na gaat dromen, vader je dan gaan vader je kans. Van die buiten krijg je dan nog net één kans om het dan nog goed te doen. Vraag voor mij, ik heb mijn dromen gaan zagen. Dus hoe kom ik vader nog steeds een kans dan nou om het dan nou te doen, ja. Hij blijft die oude rappers wat nou nog in die game is. Alle moet dan nou omdraaien, laat ik dan nou die titel kunnen vat. Van die titel behoort dan nou aan mij. Hij titel behoort dan nou aan mij, van hulle moet omdraaien. Laat ik dan nou die titel kunnen vat, laat die fresh niggas dan nou die titel dan nou kom vat. Dus hoe kom als je dan nou een kans krijgt, maak het dan nou groeit. Van ik wil het dan nou groeit, maak een kans wat ik dan nou krijg. Ik vat dan nog niet mijn kansen, Kijk eens, je dan nog een kans krijgt met groeit te maken, vat je dan nog een kans. Van die wereld is dan ook groen buiten, alle vragen nog geen vragen niet. Als je lang voelt om je te vatten, vat die wereld ook niet zo, Dan krijg je niet eens een kans om het groeit te maken. Dus hoe kom als je een kans krijgt, maak je het zomaar groeit, Wat even die zaken niet van jou weet, maak het maar niet groeit. Moet niet laat die wereld ook blij die inslikken. Die wereld heeft me één keer ingeslakt. Ik regret het dan nog steeds. Nou wil hij mij weer inslak. Maar je hebt mij nog steeds zo'n beetje. Maar ik zag dan nog steeds mijn dromen. Ik zag dan nog steeds mijn dromen. Fake friends zit ik dan ook uitgekat. Ik heb niet meer tijd voor fake friends. Ik heb ook niet meer tijd voor fake girls. Van ik heb hulle allemaal uitgekat. Van ik zei dan maar net een droom. Ik zei maar net een bloody droom. Nog steeds, ik zei zo'n one way. Maar elke kans wat ik dan ook krijg, ik vat het maar niet. Ik release en ik release. Ik weet dat gaan dan iets hoger. Zo vat maar net een kans, ja. Als je dan nou het groei kan maken, dan gebruik je een kans. Want die wereld is dan nou groei buiten. Dan vraag nog geen vraag niet. Dat vat doe maar niet. Dat vat doe maar niet. Hij waren niet wat ze ouderdom mee. Hij doet het maar niet zoals hij het dan nou moet doen. Zo, het is maar niet hoe dromen terwijl je kan. Je laat die wereld ook inslikken. Ja, het is al uit die man. Je laat die wereld ook zo vatten, man. Zo maak het big, met enige kans waar je het krijgt. Alles een meisje of een boykie, die even het is, alles in die katten nog. Krijg je job, en die wereld vraagt nog je vraag, je buiten niet. Het is